No sister Rosie Tumela. No play together. We are o hitar con di perca pe palsi terra nerva ouda vanekas douda tinenting nog een tingo zeker zal ik ook weer zien ouda vanekas douda assim o kwam het zo wat het banjo steeds geworden. Ik kreeg wat lang niet patek te lopen, maar bijna ze kan niet rijden toen dat weer omdat ze gaat tak, tuk, tak, asi, hoe komt dat zo sterk zo wat is van jou steeds geworden? Oh, ik daar komt die berg met pauze terra nerva af. Oh, daar, een echte nodig. Stada, hoe ik kleur voor die wind, die wijze, gewonderlijke druppeltjes. Dus daar waar die zon en die maan ondergaan, Bokka ons moet eens toe gaan. Oh, ik daar komt die bergkap met pal zijn poepel nerven af. Oh, daar, wat ekkel dode. Asi, hoe komen ze? Wat het van jou steeds geworden. Word je